nossa tres concerns ng die local farmers nang. Over die, nosso papel over die terreno, over die awa, over die education. So, nosso cover local farmers na tayo mas importante. Dingen waar farmers altijd tegenaan lopen is het proces. Hoe kom ik aan land? Wat zijn de requirements? Wanneer krijg ik het? Er zijn er al een heleboel met goede plannen die al jaren zijn aan het wachten op een stukje land. De waterrekening, elektriciteitsvoorzieningen die ook nodig zijn op agrarische land. Waar nu onduidelijkheid om is of dat nou wel of niet mag. Maar ook de regeneratieve landbouw loopt tegen dingen aan als green waste. Die kan heel goed gebruikt worden in het regenereren van het land. Nu is daar geen goed beleid op, dus het verdwijnt eigenlijk allemaal. Het is moeilijk terug te halen. Dus ja, voor de farmers zijn er best wel wat uitdagingen om het succesvol te laten zijn. Tema também de local da agricultura que Aruba que era toch usa no terreno na Suriname. Da quando que posso dialogar como se mira desenvolvimento aqui. Ministro Geoffrey Weaver que mencionado em viagem colega para Suriname que está quer mira mais desenvolvimento de agricultura entre islas toevallig também na República Dominicana exposição de agricultura. Eigenlijk minha opinião personal é diferente sobre Aruba, me dá com o spor e nos tem door knowledge en ons ministeriële samenwerking com o ministro met hij en mensen stap de focus so much riba coisa de afo en dan começa focus riba Aruba so nós tem turcos que não acaba nós tem nós ainda não que knowledgeable e tá haciendo o trabalho meu papai para mim mesmo também nós super criativo do local nós está assim e moderno e met hij com nós focus mais riba empowering nós ainda não local. Kijk, het lastige van het antwoorden vind ik, als je kijkt naar de rest van de wereld, waar de agrarische sector eigenlijk een beetje om zeep geholpen is door heel veel overheidssubsidie. Ze heel erg gepusht naar monocrop systemen, die voor de natuur eigenlijk schadelijk zijn geweest. En ik denk dat het heel belangrijk is vooral om te focussen op nature-based farming. Met nature-based solutions die echt regeneratief zijn voor het land. En die kennis is er. Die was er al jaren voordat wij met farmers kwamen. Dan gaan we echt terug naar de tijd van de jagers. Maar toen was onze soil nog vruchtbaar genoeg. En ik denk dat we daar weer naartoe moeten. Subsidies die dat supporten, ja, die zijn natuurlijk altijd welkom. Ja, en natuurlijk het thema também de dip. Tu gosta pegar na dip. Quizás por exercer of ampliar terreno of bem com terreno novo para huurgrond, etc. Quando que também pode sentir struikelblok? Sim, hopi aí acaba depta mal pegar com a agricultura, então tem hopi ainda que tem terreno e não está assinado com eles. Mas aí definitely mas bem fresh, clean air ideia não então para começar a trazer focus riba coisa na aqui, porque não está hopi importante, mas não pode para agricultura para tudo aí na aqui diz door que tem investigação, tá isso muito usually que nós está aí, pero me dá que quando aqui Mr. Eduardo resolver de dia acaba eigenlijk, nós tem paar aí acaba te struggling com isso aqui. Totaal het positieve gesprek vandaag. Het was zeker positief, ja. Ik ben heel blij te horen dat er echt wel oren naar zijn. En Aruba is een mooie en unieke positie om de agrarische sector echt op poten te gaan zetten nu. Dus nee, het was zeker een goed gesprek.